In the summer of 75, you said you'll play a part in my life. in the autumn of 75, You said, would you be my wife? in the winter of 76, He said, thanks for the wonderful time. I'm not the type of a family man. You go your way, so I go mine. Ooh, aha. He's such a Casanova.
In a woman's heart, I wanna have the bold and not apart. Strange that this feeling grows more and more, 'cause I've never loved someone like you before. De trainings aangeboden. Ditmaal door de Reuncrossclub Oudemarkt, waar morgen een grote traditionele autocross wordt gehouden. 155 deelnemers komen aan start. Aangeboden 2 trainings van 25 gulden voor de winnaar van de tweede kwartfinale en voor de winnaar van de vierde kwartfinale. Een kerstkaart? Nee, Bantega. Een dorp in het zuidwesten van Friesland, niet ver van Lemmer. Er wonen in een uitgestrekt gebied 600 mensen. Er zijn 3 scholen, vlak naast elkaar. De christelijke school met 32 leerlingen, de openbare school met ook 32 leerlingen en de neutraal bijzondere kleuterschool met 20 leerlingen. Vroeger leefden scholen in een dorp niet vredig naast elkaar. Nou, dat spannen er wel om. We hebben wel tijden gekend dat de beide kwamen, dus nou ja, dat was een beetje oorlogje. Hè? Die ene hier knuppels en de oor hier we het oors, maar dan zou het even van geeft hem. Maar het is er eigenlijk nooit van komen. Op de neutraal bijzondere kleuterschool van Bantega gaan kinderen van alle gezinten al samen naar één school. Op de lagere school worden ze tot nu toe weer gescheiden. Na lang praten zal dat volgend jaar dus anders zijn. Ik kan er wel eentje van knippen, wacht maar. Je bent hier op een Liedsdorp met 2 squalen. 3 hele Liedse squalen. Ik denk dat het in het dorpsbelang volle beter is als je hier 1 squalen komt. Waar gewoon alle ben van het hele dorp heen gaan. Jullie hebben elkaar niet helemaal begrepen in de volgende. Het is nogal wat, het prijsgeven van de eigen identiteit van de school. Niet langer christelijke school zijn, openbare school zijn, maar samen doorgaan. Het is ondanks alles gelukt in Bantega. Dat stukje inlevering, dat zal dan een stukje principiële achtergrond wijzen, maar dat weegt denk ik net op wat je ervan waarom krijgt. Het is bestaanszekerheid, bestaansrecht. Als we nou draaien, blijkt duidelijk in de toekomst kent en terugdraaien. Maar je hebben elke dag beginnen je met gebed en eindig je, dat is er dan haast net meer bij? Dan hebben we al de inhoudelijke kant te pakken. Er zijn plannen om daar een weekopening en een weeksluiting van te maken. Maar dat zie je net als inlevering. Nou, ik vind de term inleveringen je net op zijn plek nogmaals, omdat je er volle meer van rond krijgt.
Krijgen elkaar lage groep. Krijgen elkaar lage groep. En Stientje, jullie waren de groep van de? Van de Pipo's, van de clowns, hè? Nou, dat zal wel... Dat samengaan betekende wel dat er een statuut moest komen. Een statuut waar precies in moest staan wat er op de nieuwe algemeen bijzondere school moet gaan gebeuren. Het is een squalle waar die uitgaat van dat er zijn verschillen binnen. En dat de squalle ik rekening houden wil met de verschillende godsdienstige en levensbeschouwelijke meningen die er in het dorp binnen. Of eigenlijk van de band die op squalle krijgt. En hoe wordt dat in de praktijk? Hoe zin dat? Hoe zal dat gebeuren? Nou, wij zullen dit buiten de weekopening en weeksluiting proberen aan de hand van thema's door de hele squalle heen straks. En dat zal dan 3 keer in de week plak vinden, waar een bepaald thema centraal staat, die vanuit verschillende achtergronden, godsdienstige, humanistische, bezoeken worden kennen. En dan is de bedoeling dat er een ouderblad bij komt, zodat de ouders de verder mee gaan kennen met de band, wat wij op school dus net kennen op een gegeven moment. In Bantega is wel eerder, maar toen vergeefs, gesproken over het samengaan van de scholen. In 1979 begonnen de gesprekken opnieuw. Het besef dat het behoud van in ieder geval 1 school erg belangrijk zou zijn voor het dorp. Ali Wesselius was steeds bij de gesprekken die 4 jaar lang over de toekomst van het onderwijs zijn gevoerd. Haar kinderen volgen nu nog christelijk onderwijs. Dat ze over onderwijs krijgen, dat loopt wel. Tenminste op godsdienstig gebied. Het wordt natuurlijk net speciaal een christelijke school en ik net een openbare school. Het wordt een bijzonder neutrale school en dat houdt in dat iedereen zich daarop thuisvelen moet. Iedereen zijn ideeën zal daar naar voren gebracht worden moeten en daar zal men ik rekening mee houden moeten. En zoals Jo zegt, ik geloof net dat ze daar wat mee verliezen. Ik geloof zelfs dat ze er wel, iedereen er wat bij krijgt. Iedereen en ik. Omdat ze vertrouwd rijden met elkaar gewoon thuis en op school. Weet Christine uit? Snijtanden? Snijtanden. Ja, dat heette snijtanden. Dus de kiezen zaten achterin, de hoektanden op het hoekje en dan de snijtanden, die zitten voorin. Goed, krijg je van mij zometeen een spiegel. Ja, iedereen krijgt een spiegel en dan ga je daar dus even in kijken. Doe je mond open en dan ga je eens even goed in de spiegel kijken hoe dat er allemaal uitziet. Of je ook kunt Over zien mondigheid gesproken, de mening van de kinderen hebben we nog niet gehoord. Nou, ik vind het wel leuk, want we zitten nu met z'n tweeën in de 6e klas. Jij zou wel zeggen waar de Als we met 2 scholen bij elkaar komen, zitten we met veel meer in de 6e klas. Ja, hij is soms ook wel vaak ruzie. Als het is een openbaarlijke scheten, dan zitten wij weer een christelijke scheten en zo. Als een partijtje voetbal, dan is mij de hoorjongens van de christelijke niet meedoen. Nou, dat vind ik wel leuk. En mij krijgt ze mij, geeft mij de beurt. Volle gezelliger. Ze is mij snel in de bus, te kletsen. Het zal moeilijk worden, maar Bantega begint volgend jaar aan iets nieuws. Na een grondige voorbereiding lijkt de schoolstrijd daar voorbij. Er was in 1984 bij een kleine minderheid in Bantega reserve, maar er is nu 1 dorpsschool. Weliswaar nog steeds in 3 gebouwen. Het was ook niet niks. Het samengaan van een openbare lagere school, een protestants-christelijke bijzonder lagere school en een neutraal bijzondere kleuterschool tot 1 basisschool. Aart, wat is er veranderd? Je kent de kinderen meer. Meer contact. Meer contact. Nou, nu werken we ook, of toen werkten we met blaadjes, met rekenen nu in boeken. Ja? Halen we over wat en zo en nu niet meer zo erg. Ja, nou even wel andere dingen erbij. Ja. Ben je er meer bij niet, dat station, hè? Kan alleen? En dan waren we altijd zo'n christelijke liedjes zingen en nou niet meer. Nou, ik denk dat dat niet helemaal meer is. Zullen we nooit naar een christelijk feestje? Ja. Oh. Niet zo vaak meer. Net als in 1984 is er nog steeds een kleine minderheid in Bantega
niet enthousiast. Hij draait nog een tijdje, die school. En het is toch wel een beetje die kant uitgaand dat we verwachten dat het ging zo. Die thema's, met pesk of zo, dan was het uitnodigen en dan viel ik me er net aan aansprutsen net. En terwijl als het in de statuten staat dat je als ouders zijnde, dat je dan een binding met de school willen moeten, dat die verder gaat met dezelfde lijn met opvoeden dan wij zelf mee bezig zijn. En dat mis ik toch, op die dingen. Daar steen ik er toch wat oortje in over. De kern van het evangelie, die heb ik eigenlijk niet meer. Dat mis ik. En dat vind ik gewoon jammer. Nog steeds Esther haar buis. De voeten erop. Diane, voeten erop. Kom op, ja! Sandra! Dat is mijn nooit. Kom maar, kind erover. Goed zo! Arme auto, nou. Kom op, Diane! Kom maar overheen! Kom op! Ga er weer weg nou eens! Kom maar overheen! Hoor de kant, Diane! Hoor de kant eens! En overheen zit op! Overheen zit de tweede prijs! Gefeliciteerd! Zo, niet door de sjaal heen. Ja, hé! Warm worden! Warm worden!
Hoppakee. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Want het was 7 jaar geleden, al een half jaar voorbij. Dat is verdomd een hele tijd. We waren jonger en ik hield niet meer van jou dan jij van mij. Bescheiden, maar ik raakte je niet kwijt. Nu ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Je vraagt of ik na al die jaren je onmiddellijk heb herkend. Of ik soms nog wel eens aan je heb gedacht. Wat dacht jij dan dat je een ander bent geworden dan je bent? In 1 nacht. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Natuurlijk zijn we in die jaren onze eigen weg gegaan. Met anderen in ons hart en in ons hart. Gevonden heb, laat ik je niet meer gaan. We komen samen uit en samen thuis. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. Pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam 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 paradadam, pam pam pam. En ik ben blij dat ik je niet vergeten ben. Dat ik nog zoveel kleine dingen van je ken. Omdat ik steeds ben blijven dromen. Dat het toch zover zou komen, ben ik blij dat ik je niet vergeten ben. Pam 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 pam. Ik ga nooit meer op pad zonder dich. Nooit meer op pad zonder dich. Zwalk jou het wetter op een mooie zomerdag. Op Friesland, ik wil je nooit weer wij. Op het wetter kom ik uit de sleur. Zonder gedoog en gezeur. Ik ken het zonder de markt, ik ken het zonder zielerij. Nee, Friesland, ik wil je nooit weer wij.
zielen met een flinke poesterwien. Bereven en broezen erin. Scheef door het wetter als een vogelzaap vrij. Op Friesland, ik wil je nooit weer wij. Tjenjoen die je dan zien we net meer. Tjenjoen die je dan zien we net meer. Dan is het tijd voor een borreltje, tijd voor zwetserij. Op Friesland, ik wil je nooit weer wij. Ik ken het zonder de marn, ik ken het zonder zielerij. Op Friesland, ik wil je nooit weer wij. Heet ik van harte welkom op deze zaterdag 18 juli 1998. Het bestuur is blij dat er zoveel gehoor hebben gegeven aan de uitnodiging om op deze dag hier in Bantegga in de feesttent met ons het heugelijke feit te vieren dat onze vereniging 60 jaar jong is. 60 jaar, terwijl de naam Bantegga nog maar 51 jaar bestaat. Vorig jaar hebben we het feest gevierd van het 50-jarig bestaan van de naam van ons dorp. Het lijkt wel alsof we van het ene feest in het andere vallen. Bantegga's dus vieren graag feest. Haar broek is strak, haar haar is blond, een mooie glimlach om haar mond. Haar benen lang, haar schouders bloot, haar lippen vol en donkerrood. Ze heeft het lijf van een godin, ze is het einde, het begin. Haar ogen zeggen wat ze voelt, ze is gewoon voor mij bedoeld. Ja, zij is alles, alles wat een man zich maar wensen kan.
man. Ja, zij is alles. Wat mij door haar is overkomen, overtreft mijn mooiste dromen. En ik word er zo verdomd gelukkig van. Is zij bij mij, is alles goed. Ik weet niet wat ze met me doet. Ze kijkt me aan en streelt mijn wang. Dit is zo prachtig, het maakt me bang. Ze heeft de air van een vorstin. In deze oude bus. Waarom deze rondrit even heel kort. Wij menen dat we moeten mensen toch een beetje oorsvermijd zien. Als het zien die lieden die daar best is, dan merkt hij nou al dat het een beetje een oorprogramma is. Heel bewust hier. Wij geven de bus een rondrit maken terug het dorp en wat er verder op helemaal blijft, wat Bantegem is. Net voor niks het grootste dorp van Lemsterland. Qua oppervlakte dan. Zo. Ik zit hier bij een bleker, zijn Jo? Nee, ik ben Huitenbach. Maar je wennen een bleker aan de ring, aan de serveer, aan de ringveert. En die man die hier een DAF gekocht. En toen wilde dat DAFje in de garage zetten. Maar een DAFje is een automaat. Hè? En toen zei ik, moet de batterijen. En toen rondde het fietshockey uit de garage in. En toen kwamen we op de orenkant vooruit met de plank om mijn nek. Zij je er vroeger heel wat afspullen, denk ik. We zitten hier dus op een ringveert, begreep ik, hè? Bij Jaap de Hanenskocht zitten net. En toen wennen hier een Jeep Dijkstra. Die wie boer en toen wennen hier Fokje. Zijn hoe Jaap? Fietsen Fokje. En daar kregen we dan worden een bakje koffie. En dat weer Jaap Dijkstra, Jeep Dijkstra een stiekel in de deeg. En toen moesten we altijd wachten op het breibusje van Jaap, van Jeep. En toen namen we dat breibusje bij mij en toen gingen we naar de fabriek en toen skeerden we een moskedeer in de chattelhoes. En dat hebben we in dat breibus gedrukt. En toen later hier de naam van Jeep Moskjebrei. Maar hij hoorde nooit geen brei weg. Nou, zoals je maar weer is. De jeugd van Sint-Wurgeld wordt het uit, maar dan hadden we net volle bedden vroeger. Misschien hadden we volle minder. Wie zult zeggen? Veel zien toch niet, maar dus dat is fijn. Veel gewoon nu achterin, wie je met bommeltrein. Huur nu die melodie, die vergeet ze gaat niet niet. Kom op, veel gewoon weer droom, ik kom ze om. Hey, shine, on the gang. We zitten hier in de bus en bij Lisbeth Kelderus, vrouw van Berend Kelderus. Nou, bij iedere Bantegem is wel bekend, denk ik. Hoe vind je het, Jood Jere? Hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ja, dat mag ik graag, ja. Want ik heb de hele winter eigenlijk in een huis zitten. En ik heb heel erg ziek geweest van de winter. En ik knap nu weer wat op en ik moet dit graag mijn maatje. En ik heb het ook mee maken. Ik vind het heel mooi. We rekenen erop dat je wat zien hier de web bij bent. Dat hoop ik, maar dan ben ik 80. Nou, wat let je? Ik bedoel, dat moet kennen. Je bent er nou ook bij. Ik ben er nou ook bij. Hij ik een soort meisjes jongen die vroeger dan heel zo bij omgegaan binnen. Ja, een hele soort. En weet je een paar namen, hè? Ja, wel Frans en Carrie. Ja, die heb ik zo, ja. Ja. En de huismas. Juist. Ja, de oude vrouw, de oude dochters van Huisma. Ja. Daar ben ik al, ja, daar ben al een paar huismas hier in Bantegem, maar er bent al een heel soort mensen die hier weer hier en wij binnen. Die tref je op Zandai natuurlijk. Nee, ja. Ja, die tref je op Zandai. En dan is het hartstikke mooi. Juist. Ja. We zijn nu bij de patatkar aan en Geesje staan hierachter. Geesje, hoe gaat het er nou daar? Hartstikke best. Prima. Het Hartstikke best betekent een hele goede handel, begreep ik wel. Ja, op het moment wel. En herstellen wat onder reunie? Nee. Nou op het moment net. Van de morgen wel, maar nou op het moment net.
Dat gaat er een beetje over voorbij, maar ze komen hier rijden op bij Dijversel. Ik zorg soms wel bekend, dan ken ik een heel soort mensen net. En die is net maar die met de kop in het vet? Of, Die letten bij pepermunt hebben in het frituurvet, hè. Anne. Grapje. Waar stond je even komen? Anne die staat hier al de hele week te bakken en te braden. Kan het al wist het zo? De hele week hier. Dat mooi soms 6 uur heeft, hè? Snijdt de mooie 6 uur weer. En heeft hij nou wat nog dan? Ja, ik vind het hartstikke mooi werk. Maar ik heel graag van. Hoe drukker, hoe lauwer. Dat betekent dus dat het door hier gewoon weg dus. Wij doen hier gewoon weer terug. Op dezelfde voet. Ja, Anne die staat Gees ik net te vergeten. Ja. Steen de hele week al hun druk te maken van de Oranje Vereniging. Dus ik vind het wel een hele prestatie, dat mag ik wel zeggen. Met veel plezier. Nou, ik zie hier een oud bestuurslid van de Oranje Vereniging naast me. En ik denk, we moeten dan maar even bij hem zitten. Hendrik Bakker, wat vind je ervan, Joet? Mooi, prachtig. Prachtig, zo net graag meester willen. Nee, maar je bent er ook natuurlijk. Maar wat vind je nou zo mooi van vandaag? Vertel eens. De contacten van mensen die hier net zoen. Dat vind ik zo mooi. Ja. Ja, dat kan me niks schelen. Maar ja, dat is er. Mensen die hier net zoen, die zou je nooit bij. Maar mij zien je hier, weet ik. Ja. Maar daar hebben we wittevol nooit zoen. Nee. Nee. Maar je doet het je nou rustig om tijd om met de mensen eens even te praten en om je heen te zitten. Nee. Dus ik moet rustig zitten. Het erin wordt moeilijker. Nee, dat kan niet meer. Nee. Ik heb een brood in de hand en dan is het gebeurd. Maar je geniet er wel van vandaag. Ik kan begrijpen. Ja. Als je van geniet, meestal nog, of beleefde ik het zelf nog. Ja. Als toen naar het bestuur nog. 20 hier in het bestuur. 20 hier. Ja. Een heel eind. Nou. Ja. Ja. En altijd, ja, mijn plezier dient. Maar ja, dat is vanzelf. Dan weer ik mooie punten en dan weer ik maar minder mooie punten. Dat hij, hè? Dat bloed ik zo. Die blauwen er altijd in. Wij wenden hier nou, Bakker? Hoofdweg 40. Maar we hebben een speciale wending. En die is aircondition. Ja. Dat is altijd lekker warm, altijd mooi op temperatuur. We hoeven net naar de zolder, het is alle gelijksvloers. Nou, het is prachtig. Heb je nog meer oud bestuursleden die je troffen, Joet? Oh ja, oh ja. Weet je er Peter niet? Bernd nog, Bernd Kelderus, die heb ik nog motion. Ja, goed. Piet Koostra? Ja. Hier naar mij omgaan, nou. Hier, Piet had naar mij mee praten, maar die zou nog eens even bij mij komen. Ja, Piet ik nog. Ja. Hoors weet ik zo net, hè. Dan ben ik weer volle die... ja, maar dan ben ik al heel soort, die ben eruit, hè. Ja. Die... Tijd je tron natuurlijk. En ja, als je zelf dan wat ouder wordt, dan gaat iedereen mooi. Zo mooi krijgen niet. Dat zegt u hier, dus het is al een heel eind. Ja. Heb ik nooit toch dat ik dat heldig zo. Maar die kankerboer. Maar dat krijgt me wat uit. Hé? Maar nee, ik nooit toch. Maar ik ben er nog. Jo vindt het in ieder geval een voorrecht om er Joet bij te wezen en deze contacten naar je mee te maken. Ja. Hendrik Bakker, heel hartelijk dank. Ja, geen dank, wel graag gedaan hoor. Een goeie dag verder. Ja, dank u. Bezig met het eten, want de tijd in de mensen die shit erop. Wie heb je naast me? Nou, daar kun je dus niks mee. Aan de andere kant zit wel in die het grote verhaal, denk ik. Gea Piek. Ga je dus 16 in de bediening? Ja, we hebben er ook mee. Maar het voldoet je wel goed? Ja, het is hartstikke gezellig en heel leuk. Ja. Wie helpt er nog meer mee, Sandai? Nou, de Jenny Slump en Lieve Celius, Grietje Haaisma, Klaske Klienstra en Arne Slump, dus de enigste man. Het andere wat meer dan het andere man net hebben? Absoluut, absoluut. Nou, ik het al hier op te nemen, maar wat is je taak zo'n beetje, Joet? Nou, wij moeten meesten wat warms en wat kouds brengen.
En ervoor zorgen dat ze de hele dag wat lekkers hebben. Ze bent tot nou tot tevreden. Dat dacht ik wel. Ja? Ja. Nou, we gaan verder met de ballen en nou een goede dag verder. Dankjewel. Ik heb nog wat banden eerst eronder rijden. Je naam wie? Jappie Bakker. Ja, wel bekend hè? Wij zeggen altijd ja Bakker, maar als ik hier ben, dan is het Jappie Bakker, want toen kennen ze me niet meer. Het jij ik van de media nog, ze zeggen van Jappie Berger. En net Jaap Berger. Het is Jappie. Dat bloed extra. Dus, maar ik vind het een geweldige dag. Goed georganiseerd. En dan de rit met de bus, dat vind ik helemaal een, ja, dat vind ik het einde. Dan kom je weer eens even op plekjes bij oors ik net kom zo'n dag. Dan show je onderwijs, elk wennetje heeft bij mij een betekenis. Daar wen het de Weert, daar wen het Kleis, daar wen Volk en Huisman. God man, ik heb hier wel een verhaal bij. Ja. Ik vind dat schitterend. Je zoon eigenlijk wel even de microfoon pakken willen en dat al je vertellen willen. Ik hoop straks nog een lietstikje te doen. En misschien even vlak net eten dat ik het even door of zo. Ik ga er even op rekenen. Dus ik hoop dat ik nog een paar mensen even wat voor zezen ken. Vast wel, maar ik begreep je hebben wij een soort hele oud bekende zoon. En ook Rieselijk een hoop. En dan merk ik dat iedereen toch ja, van Bantegee houdt. Nog mooier vind ik dat je een Bantegee zou promoten. Ken je dat? Met je meisken, met de jonge meisken, zijn ze hier alle gestenen. Want Bantegee wie al een beetje op een waarom-reis. En dat er dan zoveel jonge meisken hier weer wijnen willen. En dat er zoveel bijen binnen die er de squallen werden bevolkje. Ik vind dat schitterend. Ken je dat onjaan, waar dat Bantegee zich, waarom dat het zo'n bijzonder dorp is? Ik denk dat iedereen die ergens bij komt, die vindt misschien zijn eigen dorp altijd bijzonder. En als nooit Battleheim komt, of iets Sjergaast, en die komt daar weer, die vindt zijn dorp ik hartstikke mooi. En dat vind ik Bantegee prachtig, omdat Bantegee vroeger ik nooit een naam hier. En toen dacht ik altijd van, wij wennen in de polder. En dat zei ik dan maar nooit. Wij wennen, joh, ik wen ergens bij Lemmer. En Jem zei ze dan, wij hebben een revue tussen de Kunder en de Lemmer, maar het jet Bantegee. En daar ben ik grutskop. Dat wij die namen kregen hebben. Hartstikke bedankt. Hartstikke fijn. Niet terug zo. We zullen gewoon horen. Dat dacht ik wel. Ja, en dan kom ik hier bij Janke Wester en eindelijk heb ik de goede vond. Nou, ik moet zeggen, de Kooisloot bleef bij mij het mooiste plekje van de hele wereld. Want waarom? De Kooisloot heeft een beetje wijd, rust, het riet, het huisje van de scheid staat daar. Maar ja, ik ben er opgegroeid. Nou, de boerderij van mijn broer is er ook aan. Maar gewoon de sfeer, de uitstraling, wij feestonen zo'n stukje natuur. Nou, dat heeft hartstikke mooi zijn. Maar hij heeft vast ook wel sterke dingen beleefd vroeger natuurlijk. Vroeger? Ik moest fietsen, weer, wind en rijn. Maar Janke, je ook nergens om met Janke tot. Ik ben dan een meisje, dus ik moest fietsen en banden gaan. Ik moest naar Lemmer, ik moest naar Heerenveen. Maar ja, daar heb ik een sterke gezond in mij gekregen. Dus mensen zei, Janke, wij nooit dokter nodig. Vangen ook op stuur, dan krijg je een beker molken. Nou, en we konden zien. Met zo'n beker molken, dan kan het goed worden. Nou, daarom. Ik bedoel, als hij hier de kan de molken en wie altijd molken wat bij ons. Daar hebben wij een sterk. Maar wat voor vrienden is er, vriendinnen zijn? Ik begon Lieds. Ik ben een beetje in banden gegaan en dan ging ik naar Keur, die is in Echtenbrug. Ja. En dan ging ik een beetje verder voort. Kwam ik in 4 huis terecht. Ja. Nou, en dan kwamen we ze in Heerenveen terecht. Wij maatje wel in mijn krink. Ja. Daarvoor. Maar wat voor banden is er? Wie is er? Wat voor leeftijd? Nou, ik met Ceze. Daar zit dan Lieds, Liefamke en dat is Klaske. Ja. Ja. Ja, nou Klaske. Hier van de tweeling. Ja, nou ja, en ik week een beetje in de polder. Janke week wel een beetje, nou ja. Ik moest dan morgen schalen. Dus mij zei het vangen ook eens leren. Vrijdag moest ik naar schalen. Nou ja, ik kan er niks aan doen. Ik moest naar die oren schalen. Ja. Kan ik gewoon een vriendinnetje. Ja. Nou, vooruit maar. Nou, dan gingen we geen lood. Dan gingen we geen Zwolle. We moesten zo irriteren. Ik heb nog steeds net een heel sterk verhaal natuurlijk. Oh, maar ik maak Rijnbanden gekomen. Hier en zien hier, dan ben ik in Bandige partij. Nou, Janke, hartstikke bedankt. We zien je nog even verder. Ja, we gaan naar hem verder ook. Ja, zeker. Ja. Maar de Kooisloot, dat bloed moet plek.
De zinnen is vrij om heen te gaan. Als het de dijk, de moon is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht zich te lang, het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft net meer. Het zal geen dag beginnen, dat ik net bij die ben. Je hoef ik vuilens rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou mijn bestaan ontdij. Lang wie het kort, en zuster, als komt het dij, vindt het lucht, zie